Dag Ton. Hey, wel, het is weer zoiets, jong. Ja. Woensdagavond Ja. aan de Tont, bij Grand Café de Pauw. Ik hoor er weer voor, hè? Ja. Ja. Ja, wat heb je allemaal bij je? Nou, ik heb vandaag mensen die komen vertellen over de nacht van het dorp Herkenbos. Over de nacht van het dorp. Ja, bij een nacht hoort natuurlijk een weekagent erop pas. Ik heb een gepensioneerde weekagent, doet er mee. Oh, dat doet niks meer aan. Dat doet niks meer. Rust. En dan hebben we een fonds voor de recht. Ja, dat is er nog, hè? Ja, zeker. Ja, laten we maar beginnen dan. Ja. Ziet dat je weer kijkt naar het programma Aan de Ton hier in Hotel de Pauw aan de Roerkade in Remun. Het perfecte decor om weer ook weer leuke gasten te ontmoeten en natuurlijk ook hier bij ons aan de Ton te krijgen. En Ton die zitten er weer, de eerste gasten, en die komen uit Herkenbos als het goed is. En ik wil even vragen, wem hebben we het genoegen hier, zeg maar? Wem zit bij ons? Wim zit bij ons. Bij ons zit Ank Everts en ik ben voorzitter van Jong Nederland Herkenbos. En we willen Gerrit komen vertellen over de nacht van het dorp wat wij organiseren. Oké, Ank hè? Ank, ja. Ank. En wem zit neven dich? Ank. Aniek van Welbergen. Ank en Aniek, ja? Ja, ik ben eigenlijk, ik deed vorig jaar elke week groepdrijven bij Jong Nederland, maar tegenwoordig omdat ik op kamers zit en mee doe ik dat niet meer, maar zo activiteiten eromheen doe ik met organiseren. Oké. Wat is, voor mensen die het niet weten, hè, wat is Jong Nederland eigenlijk? Jong Nederland is een vereniging waarbij de leden wekelijks bij elkaar komen in groepsverband. En leeftijdsgroepen hebben we die ingedeeld. En dat besteden we aandacht aan de 3 spelpijlers, sport en spel, buitenleven en creativiteit. En wat het leuk maakt bij Jong Nederland is dat er wel bij sport en spel een competitieverband is, maar dat hoeft niet per se te winnen. Oké, Wat maar anders is als bij een sportvereniging. Is het net een beetje scouting ook? Of, Ja, Dan vergelijken mensen het veel met, Ja. Vergelijken, maar is het niet? Nee, Ja, ze noemen ze, ja. Het numste is een moderne vorm daarvan. Is dat een moderne Ja, vorm? zeker. Ja, er is scouting en er is Jong Nederland. Ja. Dat biedt zich op zich elkaar niet, maar er zit een iets andere structuur en hiërarchie in scouting als in Jong Nederland. Kijk je Bij dan Jong, misschien- ja, kijk je Jong dan- Nederland hebben ze leden en hebben stafleden en dan hebben ze een bestuur. Ja. En stafleden en bestuur, dat is allemaal, iedereen doet hetzelfde Ja. wat dat betreft. Ja. En bij scouting, er zit iets meer structuur en verantwoordelijkheid in de stafleden en in het bestuur. Oké, die scouting hebben ze ook met die hutten bouwen en dat soort dingen allemaal. Dat doen wij ook. Dat doe je ook, Ja, ja? Met de ja. eiergroepen eigenlijk vooral. Oké. Want met kinderen van 4 jaar of 5 Ja, ja, jaar ja, gaan ze ja. dat niet Nou, ze doen. doen ook wel eens over de witsen. Dan zitten die door. Laten ze een artiest komen, dan maken ze feest. Oké. Ja, ja. Nou, Soms ook, ja. Ja, dat is wel eens geweest, ja. Ja, Ton de weet dat, hè? Ja, tuurlijk. Was ook bij de Jong Nederland geweest, of niet? Nee, ik ben er wel op de gast geweest, Jan Paard. Oké. In de buitenvelden. In de buitenvelden. Je zit dus veel in de natuur, als ik het zo Ook zo in de zomermaanden meer, natuurlijk is in de wintermaanden. En dan kunnen we het buitenleven, de boete, speurtochten doen in de bossen. Mijn weggebied is natuurlijk een ideaal gebied voor ons, maar ook het eigen dorp ontdekken voor de jeugd van 4, 5 jaar. Ook dat is, Ik ga straks de historie van uw vereniging. Moet je daar een klein beetje over vertellen? Een heel klein beetje. Ik ken zo'n dingen, Peter. ja, we bestaan dit jaar 50 jaar. Oké. En dus 50 jaar dat er wekelijks activiteiten zijn. En het is begonnen met een jongensgroep 50 jaar geleden met bestuur. Die gaat wel organiseren voor de jeugd op een andere ontspannen manier. Zo is het Dus is het ontstaan. eigenlijk vanuit de kerk? Een beetje Vanuit de kerk van is het, ja. ja. Is het begonnen eigenlijk, zeg maar. Eigenlijk Oké. om de jeugd ook een beetje van de straat te halen. En is die binding nog steeds met de kerk? Of? Jawel, die is er wel nog, maar minder. Maar Dus, minder, ja. Net zo wie... Maar de kerk trekt zich een beetje over van truc, dat geweulen weg. Ja, op sommige punten is dat ook zo. En het is natuurlijk ook zo dat ook op een dorp niet alle kinderen meer katholiek zijn. En met naar de kerk gewoon, dat is toch anders dan 30 jaar geleden. Ja. Dat merk ze gewoon altijd. Heb je zelf nog metgemaakt waarschijnlijk dat het kerk Ja, toch dat- meer ja. betrokken die Ja. worden? Ja, klopt. Ja. Ja, en nu dit jaar bestaan we dus 50 jaar. En we zien een vereniging die goed is in het organiseren van kleinere evenementen. En dan hebben we gezegd van nou, we doen niet één heel groot evenement voor het 50-jarig bestaan, Ja. maar we doen 50 activiteiten Oké. organiseren door het hele jaar. Dit heen. jaar? Dit Ja, jaar. dit jaar.
Ja, kom maar, direct even zo bij Nacht van het Dorp natuurlijk. Hè. Ik wil even die naam, ik weet niet helemaal. Aniek. Aniek, kan je misschien iets meer vertellen van de Nacht van het Dorp? Wat dat precies is? Want Het is eigenlijk een beetje een open avond hoe bedrijven en verenigingen binnen Herkenbos zich eigenlijk een beetje kunnen presenteren. Om eigenlijk een beetje te laten zien wat zien we eigenlijk doen. Jullie weten eigenlijk niet zeg maar, wat sommigen in het dorp nu eigenlijk doen. En we zijn dit jaar een pilot van Jong Nederland Limburg, hoeveel ongevallen dan. En dat is eerder al geweest in Butshop en Bezel. En veel doen het nu deze keer. En, Ja, dit is in het kader van de burgerparticipatie. Ja. Van wat duidt me de buurman eigenlijk? Wat duidt de buurman eigenlijk? Ja, precies. Ja, maar dat is toch... Weet je dat? Ja, ik weet het Dat is inderdaad. toch inderdaad de eerste 10 tenminste weten dat ik nog niet bij mijn dan woon. Wil ze dan weten wat in het dorp allemaal Wat gebeurt. deed die buurman dan? Wat met de buurman? Ja, wat deed Het hij? is rustende. Weet je wat Soedehuis? Wat? Weet je ook wat Soedehuis? Dat weet precies wat hij doet. Oké, dat is goed. En weet je wat een buurman? Ja, Of ja. buurvrouw? dan? Ja. Ja? Nee, die contacten die zien er. En Moet ik dat weten? Nee, ik ben al... ja, Of en dan moet ik weer bedrijven Nee. waarmee voor ze werken en zo. Dat is allemaal niet... Oké. Nee, maar... Hij wil alles gaan weten. Ja, maar dat is niet Dat is erg. verlegen is Ja, het. maar het zijn juist die vragen. Ja, maar Ja, dat is dat ook- is inderdaad wat je leuk. Want ja, heel veel u weten het helemaal niet. Nee, en het is ook van, nou bijvoorbeeld ik wil t-shirts laten bedrukken voor een vereniging, ik ga op internet zoeken en ik kom ook bij een bedrijf in Groningen. Ja. Want hij duidt het dan, gewoon ik dat bestellen. Terwijl eigenlijk mijn buurman ook een internetbedrijfje heeft. Ja. En dan is het toch veel leuker om mijn buurman in het eigen dorp te steunen en door zo'n ranger de nacht voor het dorp. En dat is de nacht van het Dat is een super initiatief. Dat is leuk, ja. Zeker. Ja. En zo is het dus ook, bedrijven kunnen zich profileren, presenteren, verenigingen, maar ook particulieren. Van, nou, we hebben ook immers aan die nacht met we hebben 42 deelnemers. zijn er veel, hè? Dat zien er erg veel, of erg veel, dat zien er veel. Maar is Herkenbos een woord aan? Nou, Herkenbos zelf heeft ongeveer 4000 inwoners. Oké. En de hele gemeente Roerdalen, waar Herkenbos deel van maakt, het zijn er 22.000. Dus, maar ook die particulieren, nou, een is die is weefster, nou, die zegt van, nou, ik wil wel mensen laten zien wat ik eigenlijk in mijn vrienden En doe. hoe gebeurt dat eigenlijk allemaal? Nou, het gebeurt, iedereen duidt het op zijn eigen locatie. Dus die weefster die duidt dat toe, bij de golfbaan, het restaurant, die doen dat is daar ook, met. Die doen dat, iedereen duidt het op zijn eigen locatie en richt het in. Wie er dit zelf wilt en besteedt er zelf de tijd en het geld aan wat er dan ook Hoe moet ik dat dan Ja. voorstellen? Dan kom ik naar de nacht toe van Herkenbos en hoe moet ik dat voorstellen? Wat moet ik dan doen? Nou, we hebben in het hele dorp geflyerd met de poster. En bij Jan Linders staat vanaf morgen stonden de boekjes waarin staat wem dat er allemaal deelneemt aan de Nacht van het Dorp. Hier aan de binnenkant staat iedereen beschreven die meedoet. Er zit een plattegrond bij waar iedereen gevestigd is. En dan kunnen ze dus op een andere manier kennis maken met de En is er mensen. een vervoer voor geregeld of moet je dan met eigen vervoer? Nee, de geest met eigen vervoer en het ligt in de dorp, ook sommige erbuiten. Nou, de kind of er zelf voor kiezen om de fiets te pakken of de auto. En de kind, doordat die boekjes er al van tevoren liggen, kind ze van tevoren de keus maken. Want de kind natuurlijk nooit in 4 uur gestiet, want het is van 6 tot 10. Ja. Kind ze geen 42 adressen bezoeken. Nee, dat was heel snel. Ja, dat gaat niet. Dus mensen maken zelf de keus van tevoren van nou, wat wil ik zien en wie ga ik doorheen. Gaan we eens een feestje in, dan is het al 2 jaar. Ja, precies. Die zien er ook bij, want er zijn dan weer verenigingen gevestigd die zich toch presenteren. Dagverenigingen. Oké. Je zei van wie laat, hoe was het? Om 6 uur 's Om ochtends. 6 uur tot? 10 uur. Is het niet kort? Nou ja. Want stel dat ze nu toch een heel aantal instellingen, bedrijven zoiets willen zien, dan gaat ze dat waarschijnlijk niet. Nee, in dan ga je het zeker niet redden. Maar we hebben aan de voorkant een keuze moeten maken van wie lang doen we het. Nou, Ja. het heet wel de Nacht van het Dorp, maar dat is meer omdat het als de naam Ja. leuker klinkt als de avond van het dorp. En we hebben gekozen aan de voorkant voor 4 uur.
En ja, wat Aniek ook al zag, we zien in een pilot. Ja. En als nu dadelijk blijkt van ja, god, dit is te kort, Ja. dat moet langer, Ja. dan zal dat er uitkomen. Ja, aan maar het eind. nu zie ik ineens dat je ook de naam op de t-shirt Ja. hebt staan. Hè? Als je dat nu ook. En de volgende keer moet je tegen me ook met. Dat zou ik dat zeggen. Hè? Dat is toch zo. Ja, dat is ook goed. Ik kon in het vervolg alle gasten vragen of ze zo'n t-shirt aan willen. Ik vind het zo leuk, ja. Ja. Aniek ook. Wat doet je dan rondom dat nacht van het dorp? Wat is uw taak, zeg maar? Onze taak die hebben we verdeeld over de werkgroepen. We hebben een werkgroep die zich daarmee bezig houdt. Maar nou, we hebben eerst aan de voorkant het bedrijf benaderd. Nou, dat is allemaal nu helemaal klaar. En de avond zelf zitten er in ons gebouw van Jong Nederland aan de Hammerstraat. Er zitten ook nog 3 deelnemers die geen eigen pand hebben. Dus die hebben we als ruimte ter beschikking gesteld om zich daar te presenteren. En wij doen zelf van wat doen wij met Jong Nederland, wat doen wij de kinderen met bezigheid. We hebben er allerlei spellen staan, we moeten een vuurkorf staan. En het is voor iedereen de mogelijkheid om eens binnen in ons gebouw te komen. Maar kost dat net om dat... Nee, het is helemaal kosteloos. De deelnemers is kosteloos. Dus Nou, dan komen we wel en niks zeker. Ja. Als je niks kost, dan Dan is het altijd goed. Hè? Ja, we zijn zuinige mensen. Ja, nee, maar ook dat is natuurlijk, want dat was de vraag bij aan degene die we benaderd hebben, de ondernemers, de eerste vraag die stellen van hoeveel kosten zijn daar verbonden? Niks. Nou, Ja, tenzij ze zelf gaat binnen haar Ja. bedrijf of zo Ja. willen organiseren. ja, maar aan ons Maar dat is verder haar eigen niks. keuze Dus dan. in deze dure tijd is dit natuurlijk een geweldig evenement. Ja, om zich te presenteren en om reclame te maken. Waarom zijn dat abonneren mensen doen? Eigenlijk wel. dat is Ja, een kans, hè? ja. Nou, en de vroeg van wat zien onze rollen? Nou, we hebben mensen die bij het eigen gebouw blijven. We hebben een aantal mensen die rondlopen en die foto's maken van alle locaties. Want die willen we op het eind, sluiten we af bij Café de Smeet. Om door alle deelnemers bijeen te komen en de bezoekers. En dan willen we dan een presentatie doen van nou, want als ze zelf deelnemers kunnen ze niet rondlopen. Dus die kan er door nog eens kijken van wat is er allemaal geweest. En de burgemeester van de gemeente heeft aangegeven dat ze hier kennis wil maken met de verenigingen in het dorp. Dus die kunnen we ook. En ik ben degene die je gaat begeleiden in een rondgang langs de verenigingen. Komen er gewoon iets faciliteiten daar? Als jij door bent, dan komt het pas tegen. Welke avond is het? Zaterdag, 27 september. Ja. Jo, bedankt voor de komst. Bedankt. En de Jos kost het natuurlijk wel geld om dit programma te maken. Daarvoor gaan we hier nog heel even naar de reclame. Tot over een minuut of 15.